Het ministerie van Defensie heeft vanmorgen een persconferentie gehouden in verband met de TAPTU, die in het kader van de Srividentieviering zal worden gehouden. Oorspronkelijk was de TAPTU een militair trommelsignaal, eventueel aangevuld met horen of trompet, om aan te geven dat soldaten die in de bar in de stad zaten, terug moesten keren naar de kazerne. De bar-eigenaren moesten de TAPTU doen en mochten geen bier meer verkopen. Major Farid Ilahibax zegt dat de TAPTU op 22 november wordt gehouden in het André Kamperveenstadion. Guido Sylvester legt uit hoe de TAPTU eruit zal zien. Waarom is er een TAPTU in het leven geroepen? Heel simpel. Iedereen weet wat het Nationaal Leger doet, maar het Nationaal Leger wil zich af en toe presenteren naar de samenleving. Dat geschiedt niet alleen op 25 november, maar ook in de week van Srividentie of daarvoor met een militaire show. En wij combineren dat, als mensen dat zien, worden ze misschien warm gemaakt en kan dat een stukje werving zijn. En daardoor krijgt men een indruk wat men zou kunnen krijgen. De linker persoon, voor de kijkers, dat is de G3, die is belast met alles. Want ondanks dat het een show is, is het een operationele oefening voor ons. Ilahibak zegt dat de TAPTU door de jaren heen is veranderd in een militaire show. Met deze show laat het leger zien wat ze allemaal kan, zegt Ilahibak. Het leger is er niet alleen maar om het grondgebied te beschermen, maar het heeft ook andere taken. Het heeft een humanitaire taak, het heeft ook een wervingstaak, ja, om mensen te interesseren om naar binnen te komen. En zo hebben we dus verschillende dingen die we doen. En vandaar dus dat de minister van Defensie toen heeft geadviseerd van we doen het weer dit jaar, zodat de gemeenschap, ja, enthousiast kan raken. Vooral de jongens die de leeftijd van 18 jaar en ouder hebben bereikt en kunnen zeggen van er is een stukje werkgelegenheid dat zeer interessant is, waar ik me kan aanmelden en ze zijn dan gegarandeerd van werk. Dus vandaar deze actie die we volgende week vrijdag weer gaan uitvoeren. Het is een hele mooie actie, dat mag ik u garanderen. Alleen, en ik ga er weer op de nadruk stellen, de veiligheid die avond is verschrikkelijk belangrijk. Major Farid Ilahibax, hij sprak vanmorgen op een persconferentie over de TAPTU die de komende week gehouden zal worden in het André Kamperveenstadion. De persconferentie is gehouden in de Hall of Famezaal van het Surinaams Olympisch Comité.